Oopsie. Oopsie. Hoi, poeh. Kijken of we op zijn. We hebben dus buitenspelers. Nee. We hebben mijn iPad weer kut. En we hebben twee CVM's. Hoi, gek. Twee CVM's. Ja, dan moet dit hem toch wel gewoon zijn. Ah. Ha, boy, staat Hoe gaat het met Merle? Kan je mij überhaupt horen? Oh ja. Merle is gewoon weg. Stomme Merle. Oké, die ga ik onthouden. Een hele goede middag allemaal. Merle en welkom in deze fraaie voetbaltent. Wat is er, Merle? Het is prima weer. De grasmat ligt er fris gemaaid bij. Dus waarom zou het geen fantastische Merle voetbalmiddag worden? Achter de microfoons. Voor het commentaar, het duo Gruter en De Vos. Twee clubs gaan vandaag de strijd met elkaar aan in Division Rivals. Deze wedstrijd wil je niet missen. Nou zie je het, hopelijk gaan we spannende en aantrekkelijke wedstrijd tegemoet. De sfeer in het stadion is in ieder geval prima. Slechte voorzet. De verdediger kan ertussen komen. En dat wordt een corner. Ja, wel voor mij dan. Al naar het midden. Goed geanticipeerd op die bal. Gevaar geweken. Ik ben hier. Hier, weer. Oh, daar zit hij tussen. Rodri. Alex Telles nu. Oh ja, maar ik ga ook even laten zien hoe die kleine Spoongie Doongie is. Ja? Nee. Dat een duel niet. Dat iets dat extra. Dit is hem. Garrett Bale speelt tegen Raheem Sterling. Nou. Waar kunnen we vandaag op rekenen? Nou zie je het, Bill is niet iemand die veel kansen nodig heeft om te scoren. Want scoren zit in zijn bloed. En wat Sterling aangaat, hij is niet te stuiten zoals hij over het veld kan scoren. Ja, dat wordt dus sprintjes trekken nee, voor die verdedigers. Dit. Ja, dit is hem. Kijk. Ja, ja, ja. Oh. Nee, staat Aubameyang helaas buiten spel. Komt maar. Bop. Bop. Hier, dit is hem. Bom! Bom! Komt steeds iets verder. Oh. Dan moet ik even die venden. En dan moet die erop gaan eigenlijk. Aubameyang! Daar stoop je op aan de zijkant. Voor een voorzet. En er is zwakke voorzet. Yes. De keeper brengt eenvoudig redding. Sterling, die is wel snel. De verdediger wordt het pas ingestuurd, ja. Naar binnen. Figuurlijk dan, hè, want er mogen natuurlijk geen bomen op het veld staan. Nog een keer af. En kan André niks. En dan heb ik Savi. Volging schot. Die bal wordt geblokt door die speler. En dan zitten we weer tussen. In voor Union. Dan gaan we nog een keer met Xavi. Dat moet de voorsprong worden. Een dribbel van... Indrukwekkend verdedigd daar. Maar de bal is nog niet weg. Ben. Blijft zoeken. Ben. Oh, daar zit het nog wel mooi tussen. Nou, kop hem erin dan, Luc Shaw. Hij kopt hem naast. Oh, hij zat er bijna in. Uitstekende bijna ook, doelpoging. Ja. Hij weet David, hem wel laag David, te houden. Good at defense. Dat is wel knap, hier, maar koppen. Uiteindelijk belandt de bal aan de verkeerde kant van de paal. Zwakke passing hier van Kanté. Oh, ik zie hem aan, maar we zitten ertussen. Hop. Benjamin André. En dan Xavi met een heerlijke paas. Net op tijd ertussen. En dan zit hij daar tussen en dan moet dit. Doel van ertussen, spel gaat verder. Moest dat een goal zijn? Oh my god.
Ja, dit is een doelman die het verschil maakt. Het rennen moet er deze shot tegenhouden. Echt schitterend. Petje af. Shota, shota. Nee. Door de lucht wordt nee. Pierre-Emerick Aubameyang gezocht. En hoor die krak. Ja, natuurlijk. De band is gebroken. Daar is het eerste doelpunt van de wedstrijd. Gemaakt door Pierre-Emerick Aubameyang. Golo Kanté. Bal wordt gespeeld Starring. Op de zijkant van het veld. Golo Kanté. Xavi. Oh, wat een dribbel. Kijk eens naar dat mooie samenspel. Tiki-taka. Ze vinden elkaar makkelijk. En de bal gaat naar de tegenstander. Dat kan ik helemaal niet doen. Ja, nee, nee. Rodri. Dat is Pierre-Emerick Aubameyang. Tegenhouden die Mogol. Die doelman moet opletten. Nee, zo bereik je goed. Geen medespelers. Zwakke voorzet, zeg. Hoekschop wordt voorgegeven. Goed. Hij neemt geen risico en beukt nou, de cornerbal weg. Rennen jongen, rennen. Doe het voor Canada. De bal kwam tegen een speler aan. Okay. Inworp. Bale. Rodri. Hij krijgt de bal terug. Goed teruggezet hoor. Ja, die is voor. Ze kunnen de bal gaan ingooien. Nou, terug. Midden. Zij. Al vroeg onderschept die bal. X weg. Even normaal passen. Door de beentjes. Wissam Ben Yedder. En dan daar gaat mogelijkheid voor een snelle uitbraak. En wie is dat? Telles. Xavi. Ah, met zo'n actie verover je inderdaad de bal. Maken. Even dan. Goed gezien, mooi uitgevoerd. Hoge steekpaas. Nee. Van dichtbij. Oh, nee, die gaat er dus niet in. Ederson, knappe redding. En terwijl van ik sta 1-0 achter. Op de hoekschop in het midden. Juist, de doelman zet een vuist tegen die cornerbal. Ja, sluit maar weer af. Homo scheids. Twee nu aan het kijken, die kijken daar. Bal in de handen van die keeper, wat een codeschoppen zeg. Die handen, vrije trap gekeerd. Wissam Ben Yedder. Hij is snel. Vervolgt zijn weg naar het doel. Hij denkt, geef hier dat ding. Jongen, is toch een insane. João Cancelo. Diogo Jota. Oh, een kans! God, wat ben ik aan het doen? En een stift over de doelman. Oh, mist dat ah, jongens, zo zonde van dat lopje. Dat had toch een mooi doelpunt kunnen zijn? Ja, zie je, het idee was goed, maar hij raakte hem net even te hard. Kom op. Fucking. Daar verovert hij de bal. Een kans op een counter. Die verdedigers shota, moeten zich haasten nu. Niet shota, en ze werken de bal uit de gevarenzone. Bale. Mark. Dan is het weer weg. Goed. Nou, eruit. Op de count. Aubameyang. Bale met een poging. En die bal wordt goed geblokt door een speler. Het is tijd voor de rust. Zegt de scheidsrechter. Het is 1-0. Staat überhaupt aanval? Zeker wel. De tweede helft. En we hebben afgetrapt. Rodri. Bale. Goede tackle op de eigen helft. De bal is weer in bezit. Mop, handen, goed. Daarheen. Ben Yedder. Gelson Martins. Ja, op het doel. In de handschoenen van de keeper. Didi. Zou de trainer tevreden zijn over het spel van Aubameyang tot dusver? Hij vertrekt te vroeg en staat buiten spel. Waarom komt hij niet voor de bal? Komt steeds meer naar voren.
Stinks. Lucas. Koude. Duikt mooi naar de bal. Nou, naar de buitenkant. Op die kerel en dan moet je rennen. Raheem Sterling. Nou hebben we ruimte. Nou moet je hem afgeven. Dat moet de gelijkmaker worden. Maken, en dat schot komt tegen een tegenspeler aan. Tuurlijk niet. Waarom wel? Diogo Jota. Oh, ja. Rodri. Merle, ben jij er nog? Niet verrassend dat hij daarvoor fluit. Merle, ben jij er nog? Neemt hem kort. Bale, daar voorkomt hij narigheid. Ja. Ik voel het wel. Oh mijn god, wat zit daar nou? Wat geeft hij vandaag een hoop goede passes? Garrett Bale. Moeiteloos gepakt door Ederson. Belson Martins, jij bent sneller dan Jota. Ketst af en gaat over de zijlijn. Inwards. Waarom is het weg? En dan zit hij er weer tussen. Alleen de doelman nog voor zich. Kom op. Ja, nee. Oh mijn god, dankjewel Luxo. En bij de eerste paal, Aubameyang. Ja, wat scheelt het, die inzet leek er feilloos in te gaan, maar uiteindelijk dus net niet, anders was de achterstand opgelopen tot 2 goals. David! Voor die goalie, zijn ploeg. Kom op. Ja? Maakt een mooie onderschepping bij die paas. Er ligt ruimte voor de counter. En die veelbelovende counter. Nee, ze zo. Oh man, wat is er zo geen scoren? Nelson Martins. Benjamin André. David. Nog steeds aan de bal. Mop jongen. Afgeven. Boom! Lekker jongen. Dit is ongelooflijk. Wat een geweldige wedstrijd. Ben. Het kan alle kanten op, hè? Beide teams hebben nu gescoord. 1-1. Nee, actie niet naar zo. Voren van Aubameyang. Ja, dat dacht ik. Holy. Druk loopt hij de bal over de lijn. De wisselspeler komt het veld in. Nou, Charles, je niet kloot dan. Gomez. Dan, waarom staan ze allemaal achter de man? William. De bal gaat richting Aubameyang. En dit loopt uiteindelijk dus op niets uit. Het kost ze een inworp, maar die bal wordt zo netjes weggewerkt. Lekker. Niet erg lekker. Hij zorgt dat die paas niet aankomt. Aubameyang. Goed ingegrepen door die speler. Ja. En dan de paas en dan David is er langs. En dan gaat hij daar een tackle maken, jongen. Andrew Robertson. Steek die bal maar door. Nee, dit loopt uiteindelijk op niets uit. Hier diepgang gezocht door N'Golo Kanté. Sterling. En ze kunnen nu antwoorden met een snelle tegenaanval. Even goed opletten bij de inworp. Vanaf hier kan het een kans opleveren. Kunnen ze dit snel uitspelen? Lucas. Voorgegeven op William. Wat een redding! Ederson. En de doelman kan hier even de terug niet aan. Belabberd. Ederson krijgt zijn vuist tegen die bal. Nee. Goed. Hopelijk gaan ze zo door, want de bal vast in de hand. Nou, eruit. Ja, met die banaan. 9 minuten Martins. Te gaan. En in die laatste minuten wordt er nog een aanval opgezet om de wedstrijd te winnen. Xavier. Met een dribbel van. Nou, dit moet je maar durven. Oh, nee, ik zie hem al gaan weer, die Lucas. Wist het ook langzaam op zijn einde en alles is nog stink, Lucas. Dit moet een doelpunt worden. Alsnog een gevaarlijk moment. Oh, ratatatata. Hiervoor kom je naar het stadion toch zo laat in de wedstrijd. En ze nemen alsnog de leiding. Ja. Die goal, die zit er heerlijk in. En de tegenstander, die is razend natuurlijk. Wat een spannend slotakkoord. Ja, al zal het nu wel gespeeld zijn, lijkt me toch? Ja.
Het zou wel heel knap zijn als de tegenstander nu nog langs zij zou weten te komen. Kom op. Kom op. Kans hier. Ja, dat is een mooie en verre ingreep die de angel uit de aanval haalt. Het is hier een kabaal van je welste. Hoor je me nog, Jeroen? De thuisfans juichen hun ploeg een hart onder de riem. De winst is bijna binnen. Wat zeg je, Siert? Ja, geweldig. Zo'n trouwe fanschaar. Maar de wedstrijd is nog niet voorbij, hè? Mooi moment om de bal voor te zetten. Heerlijke beweging. Ja, en ook nog zijn man uitgespeeld. Nee, hij komt helemaal verkeerd, alsof hij een vierkant hoofd heeft. Komt niet eens in de buurt. Ja, ik denk dat het te maken heeft met zijn verkeerde timing. Kom op, snel. Snel. Maar er komt één minuut bij. Ben Jedder? Ben, kans! Ja, een schot! Ja, lekker! Ja. Oh my god! Het ze maken gelijk met nog maar een paar minuten te spelen. Ja, voor de spelers zo'n opluchting. En wie weet zit er nog meer in. Deze bal levert geen probleem. De wedstrijd is afgelopen. De uitslag. Het is heel erg slecht op mij. Toch Merle of niet? De hoofd zijn al vertooid, maar wat? Niks, oké. Okay. Dat ik heel erg slecht deed. Hij treedt op een vriendschappelijk geven van assist met een middenvelder. Ik ga dus gewoon assist geven. Okay. Dus dan krijg ik daar 500, 600, 800, ongeveer 900. Nou, je hebt dat altijd de beste. Nee. Hey, we hebben de kijker. Die, welkom bij de stream, kijkertje. Hoe gaat het ermee? Waarschijnlijk is het je ram of zo, denk ik. Wat is dit nou? Oh, yeah. Wat zijn we van die lompe gasten voor hem? Nou, let's go. Hartelijk welkom allemaal. We hebben weer een interessante wedstrijd voor u die over enkele ogenblikken gaat beginnen. Ik ben Siert de Vos. En naast me zit Jeroen Gruter. Nee, twee clubs gaan vandaag de strijd met elkaar aan in Division Rivals. Jeroen, dat zijn er drie. Ik heb er zin. Siert, wat kan ik hier nou nog aan toevoegen? Helemaal niets. Laat de bal maar rollen. Deze aanval begint er steeds gevaarlijker uit te zien. Benjamin André. Ben Jedder. Volgens mij is het zo. Ik krijg het niet. Nog steeds aan de bal hier. En de bal niet meer aan de voeten. Hoe de fuck is hij zo daar snel? Daar krijgen ze de bal weer in bezit. Fofona, oh my god. De speler staat in de baan van het schot. Moet nu een keuze maken. Eerlijk, zo'n speler die telkens een schot blokkeert. Hij anticipeert goed en onderschept die paas. De voorsprong dan nu. Het spel gaat verder naar die redding. Jammer dat hij net te gretig was. En daardoor staat hij buiten spel. Dat was wel een mooie kans. Will Hughes. Gevaarlijke steekbal. Nee. Goed afgepakt.
Een ware strijd om de bal. Fofana ook weer. Fofana. Die doelman moet opletten. Hij zat er goed bij die steekbal. Sar! Ja, legt meters af. Redding en vast. Nee, Merle, ik ga met Sharon van andere keien doen, dus ik heb helemaal geen zin meer. Wat trouwens, ik kan gewoon meekijken. Oh. Sharam! Gaan we even dat spel spelen?